Dus het hele bovenste verdiep, zeg maar, is een appartement. 7 ramen. Die hele zijde. En zijn werkkamer is het derde raampje. Ja, boven. En daar had hij ook het Angelusgebed, wat we dus nu niet gaan hebben op zondag. Ah, jammer. Maar Johannes Paulus woonde dus ook daar. En toen hij daar woonde, zag je al die beelden op Sint-Pietersplein en dan zag je zo'n, ik weet niet hoeveel, tientallen. Maar hij zag nergens Maria. Nou. Toen zei hij, dit kan niet, nergens Maria. Hij bekeek nog eens alle heiligen. Nee, werkelijk, er stond geen Maria tussen. En toen heeft hij gevraagd, er moet Maria komen. En daar ziet men dat mozaïek op de hoek van het gebouw. Hebben we? Daar. Daar is een mozaïek van Maria. Zo. Er staat het wapenschild van Johannes Paulus II onder. Dus we zijn op de Sint-Pieter. Ja. Jee. Zeg maar hallo. We zijn op de Sint-Pieter. Ja, dat moet vastgelegd worden voor eeuwig. En ik ben er ook. Ja. Daar heb je de Eiffeltoren. Ja, de Sint-Pieter. Daar de paus. Zuster Isabel. En Lianne. Nou, dat was het wel weer. Het is vereeuwigd, mensen.